Laat eens goed zien hoe je zere pootje aan tante Winan. Goed zo. Ja, daar zit het. Kijk eens lieve. Oeh, tante lekkere eten voor je. Tante lekkere eten voor je. Oeh, zo'n lekkere gras. Tante lekkere gras. Kijk eens. Oeh, het is zo'n hondenbonger. Het is zo'n hondenbonger. Kom eens bij tante. Ja, hij steunt ook helemaal niet. Nee, hij hangt er gewoon bij. Ja, ja. Hij hangt er gewoon bij. Nog steeds ontfilmen hoor. Goed zo. Ja, lekker mopperen. Net leeg van tante. Ik vind het bij jou eerder weer bij de schuur, denk ik. Ja. Nee?